De thermostaat lager, lichten uit, iedereen kan zijn steentje bijdragen, maar de Zeeuwse gemeenten doen niet mee. Er zijn maar 2 Zeeuwse gemeenten die maatregelen hebben genomen om het energieverbruik omlaag te brengen. En verder in deze uitzending. Helft scholen oud en tochtig. En hoe schadelijk is een houtkachel? Goedenavond. Minister Jette van Klimaat was duidelijk dit voorjaar. Om minder afhankelijk te zijn van Rusland moet iedereen helpen om ons energieverbruik omlaag te brengen. Iedereen, dus ook de Zeeuwse gemeenten. Maar uit een rondgang van Omroep Zeeland blijkt dat zij nog maar weinig maatregelen nemen. En we gaan naar de markt in Goes. Daar is collega Floris-Jan Sietsema. Ja, over wat voor maatregelen hebben we het dan, Floris-Jan? Nou, daarvoor is het goed om even naar het buitenland te kijken. Parijs bijvoorbeeld, daar hebben ze gezegd, nou, je mag als winkelier best je verwarming of je airco aan hebben staan, maar dan moet je wel de deuren dicht houden. En doe je dat niet, dan krijg je een boete van €150. Kijken we naar Duitsland, Hannover bijvoorbeeld, hebben ze ook een heleboel maatregelen genomen. Douchen in een sportschool of in een zwembad mag daar alleen nog maar koud. En dan echt koud. De fonteinen hebben ze allemaal uitgezet in de gemeente. Ook die slurpen energie. En ook hebben ze gezegd, alle grote gebouwen in een gemeente die we normaal aanlichten met lampen 's avonds. Ja, daarvan zetten de verlichting voorlopig maar even uit. Ja, maar in Zeeland dus niks van dat alles? Nou, het korte antwoord is inderdaad nee. Het wat langere antwoord is dat alle Zeeuwse gemeenten wel degelijk bezig zijn met energiebesparing. Gemeente Borselen laat bijvoorbeeld weten, nou, als er een ruitje sneuvelt in het gemeentehuis of een ander pand dat in ons bezit is, dan plaatsen we daar speciaal HR++ glas voor terug. Bijvoorbeeld het nieuwe sportcomplex in Capelle is helemaal gasloos. Zo zijn er allerlei maatregelen die gemeenten hebben genomen, maar die hebben ze al lang genomen en die hebben niks te maken met die oproep van minister Jette van eerder dit jaar. Als je specifiek daarnaar kijkt, zijn er eigenlijk maar 2 gemeenten die maatregelen hebben genomen. Gemeente Terneuzen heeft gezegd, meteen nadat die oproep kwam, we zetten de thermostaat in het gemeentehuis omlaag. En ze hebben nog wat maatregelen genomen. Maar de meeste maatregelen zijn genomen door de gemeente Middelburg. Daar zitten op zich hele logische maatregelen tussen, maar ook wel een aantal opvallende. Een van de zaken die Middelburg aan wil gaan pakken is het crematorium dat de gemeente in eigendom heeft. De ovens verbruiken veel gas. Zo kost een crematie in de linkeroven 20 tot 40 kub gas bij een crematie gemiddeld. Dat hangt er een beetje van af of die koud is of al meerdere crematies geweest zijn. Dat maakt verschil. En in de rechteroven? Je gebruikt ongeveer een factor 8 van die hoeveelheid. Dus je kunt je voorstellen dat die oude oven, dat we die eigenlijk liever niet meer inzetten. En dus wordt er gekeken naar een elektrische oven, al is dat iets voor de lange termijn. Voor nu wil het crematorium vooral efficiënter gaan werken met de oven. Als die heel heet is en hij wordt goed achter elkaar de crematies ingepland, dan gebruik je op den duur eigenlijk bijna geen gas meer. Maar natuurlijk willen we ook tegemoetkomen aan de wensen van nabestaanden om bijvoorbeeld mee te gaan naar de ovenruimte en daar afscheid te nemen. Of specifieke wensen die mensen vaak hebben. Dus het wordt voor ons een beetje puzzelen hoe we aan die behoeften tegemoet kunnen blijven komen. En ook kunnen zorgen dat we niet overmatig veel gas gebruiken. Floris-Jan, nog even tot slot. Wat vindt het ministerie ervan dat er hier niet veel gebeurt? Ja, die vinden dat natuurlijk jammer, zoveel is wel duidelijk. En dus roepen ze eigenlijk alsnog alle gemeenten die nog geen maatregelen hebben genomen om dat dus alsnog te doen. En er zijn eigenlijk 2 redenen voor. De eerste is simpel. Ze zeggen, ja, hoe minder gas je gebruikt is dat natuurlijk alleen maar beter voor de energierekening van de gemeente. En hoe minder afhankelijk we ook zijn van het gas uit Rusland. De andere reden is natuurlijk ook, ja, wat voor signaal geef je af als gemeente? Hè? Als je zegt tegen je inwoners, goh, je moet allemaal energie besparen. Maar vervolgens, grote gebouwen in je gemeente zijn nog aangelicht. Alle winkeliers houden hun deuren open. Ja, is dat het signaal dat je af wil geven? En dus zegt het ministerie eigenlijk tegen al die Zeeuwse gemeenten, er moet er gewoon nog een tandje bij. Dankjewel, Floris-Jan. De helft van alle basis- en middelbare scholen is oud en tochtig en toe aan renovatie of de sloop. Ook in Zeeland. Openbare basisschool De Rijgersberg in Rilland zou nodig moeten worden opgeknapt. De school werd begin jaren 80 gebouwd. Maar deuren zijn nu gaan klemmen en aluminium kozijnen sluiten niet meer goed. Nou ja, we merken aan de binnenkant gewoon ook lekkages. Lekkages aan het plafond. Dat het gewoon naar binnen komt, het water. Bij een goede fikse regenbui, dan is het mis. Want dan kan je eigenlijk wel emmertjes gaan neerzetten.
Het bestuur van de school heeft al bij de gemeente Reimerswaal aangegeven dat er wat moet gebeuren. Maar volgens de gemeente is nieuwbouw van de school pas over ruim 20 jaar gepland. In 2045. Henk van Koeveringen, voormalig eigenaar van Roompot, wordt voorzitter van de Raad van Commissarissen van voetbalclub NAC Breda. NAC is de organisatie aan het vernieuwen. De club is ver weggezakt in het betaalde voetbal, staat momenteel 11e in de keukenkampioen-divisie. Van Koeveringen noemt het een uitdaging om er de boel op orde te brengen. 8 asielzoekers van het AZC in de oude marinekazerne hebben vanochtend een stuk strand bij de Vlissingse buitenhaven helpen schoonmaken. Dat deden ze samen met de vrijwilligers van Doe Mee Verlos de Zee. Yeah, I do this work like a volunteer to help these people because I owe them. Because everybody here is kind for me and to fill my time. And it's good for environment also in the beach. Ik had het niet verwacht. Ik vind het gewoon heel leuk dat ze zo enthousiast zijn en zo open zijn ook. Maar ja, je hoort toch wel vaak wat negatieve geluiden over de mensen van het asielzoekerscentrum. Ja, en dit is natuurlijk gewoon heel gaaf. Want je merkt gewoon dat ze willen gewoon, ze willen gewoon helpen. Vanochtend hebben ze 8 grote zakken vuil van het strand gehaald. En de actie krijgt volgens de vrijwilligers zeker een vervolg. Treinreizigers opgelet. Er rijden geen treinen tussen Goes en Vlissingen en dat blijft het hele weekend zo. Er worden wissels hersteld en ook wissels verwijderd die niet meer nodig zijn. Volgens ProRail wordt het spoor daardoor robuuster en is er minder kans op storingen. Er worden bussen ingezet. En ook het wegverkeer heeft last van de werkzaamheden. De spoorwegovergangen bij de Schroeweg in Middelburg en de Oude Veerhavenweg in Vlissingen zijn daardoor dicht. Iedereen moet omrijden. Tot en met maandagochtend heel vroeg is nu de planning van ProRail. De stijgende energielasten maken dat meer mensen houtkachels gebruiken om hun huizen te verwarmen. Dat is misschien goedkoper en knus, maar tegelijkertijd slecht voor onze gezondheid. Volgens de GGD onderschatten mensen de gezondheidsschade door houtrook. Een knisperend houtvuur, we noemen het vaak gezellige warmte. Maar wat uit de schoorsteen komt, is niet voor iedereen zo gezellig. Longpatiënten kunnen daarover meepraten. Wat voelt u dan precies? Je hebt het benauwd, dat is natuurlijk het belangrijkste punt. Moet je voorstellen dat je bijvoorbeeld door een rietje ademt. En dan niet eventjes, maar gewoon de hele dag. En dat is heel erg vermoeiend. Ontsnappen is niet mogelijk en al helemaal niet als je in de stad woont. Het gaat ook niet weg, je kunt er niet uitstappen. Want zeker bij houtstook, dat ruik je ook gewoon in huis. Als er een aantal mensen flink om je heen stoken, dan is dat zo. Dus daar zit het grote probleem voor mij. Dat ik daar dan de hele dag en de dagen daarna ook last van heb. Want dat is meestal het probleem met longpatiënten. Dat ze een reactie krijgen op de omgeving. En dat duurt een aantal dagen voordat dat weer echt weg is. Het beperkt mensen zoals Guido Houtbrake in hun dagelijks leven. Ja, in de zin dat je je niet wil laten kennen. Dus je gaat gewoon werken enzovoort. Maar je bent 's avonds gewoon afgepeigerd. Je kunt niets meer. Dus qua sociale, in mijn geval is vooral mijn sociale leven wat eronder leidt. Houtrook is niet alleen slecht voor kwetsbare groepen zoals longpatiënten, ouderen en kinderen. Vanwege de schadelijke stoffen die erin zitten geeft het gezondheidsrisico's voor ons allemaal, zegt de GGD. En omdat nu nog meer mensen hun huizen met houtkachels lijken te verwarmen, heeft de GGD zorgen. Ik maak me wel zorgen over wat we deze winter gaan krijgen qua extra gezondheidsklachten die mensen gaan ontwikkelen door de houtrook die vrij gaat komen. Houtkachels veroorzaken vooral veel fijnstof. Als je dus een gewone houtkachel stookt en 2 uur lang, dan komt er evenveel fijnstof bij vrij als met de auto naar Milaan rijden. Gemiddelde dan hebben we het over. En dat komt uiteindelijk allemaal in onze omgeving terecht. En dat heeft gevolgen voor iedereen. Fijnstof is een stof waardoor je uiteindelijk last van je hart- en vaatziekten kan krijgen. Maar uiteindelijk gaan we er ook iets eerder van dood. Longpatiënt Houtbrake heeft mede vanwege de houtrook zijn huis in Middelburg verruild voor een woning op het platteland. Daar zegt hij minder overlast te ervaren. Of we het houtstoken helemaal moeten verbieden? Ja, dat vind ik dus een hele moeilijke. Ik bedoel, ik kan niet in de portemonnee van mensen kijken. Dus wat ik hoop is dat mensen op bepaalde dagen daar rekening mee willen houden met zeg maar, de mensen die daar echt last van hebben. En dat vooral bij mist en eigenlijk. Dus geen wind is een groot probleem, want dan verwaait het niet, dan blijft het lang hangen. Dan wordt de concentratie ook steeds hoger. Ook de GGD ziet liever zo min mogelijk houtrook. Minder stoken is altijd goed voor de gezondheid. En gezelligheid kan je ook met je hebt hele mooie LED
kachels die knisperen en knaken, wat ook eenzelfde effect kan geven. Het zat vanochtend een tijd lang potdicht met bewolking, maar dat werd 's middags goed gemaakt, want het klaarde nog flink op. Het werd 12 tot 13 graden. Ook morgenochtend lokaal wat bewolking, maar verder voornamelijk zon en de wind die neemt wat af. Zondag is het iets bewolkter, maar ook dan zou het droog moeten blijven. En met het weer zit deze Zeeland Nu erop. Een fijne avond en een heel goed weekend.